Komt u. Yes. Level 9. Ja, ja. Ik pak... Oeh, Sun King. Ik zal die pakken. Ik heb de witte. Ik heb de zwarte. Ik ga wel voor de Sunset Red. Of hebben ze ook nog rood pink ga ik voor. Komt ie, ready to play. Oh, ik kan niet op jou betten. En nu wel? Nee. Oh. Nee. I am ready. En wie toe? Ik heb het nog Sun gespeeld, King hè. parcours mini. Dus ik denk dat het heel leuk gaat worden. De camera is in ieder geval een glitchje. Oh jee. Ik zie echt alleen maar de reet van mijn auto. Oh dan. Ik ook. Hallo. Aan de kant! Gaan! Schuif! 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 Gaan! Schuif! Nee! Nee! Bye bye! Wacht maar. Wiep! Oh jee. Oh jee. Ik zie je gewoon zweven. Oh jee. Hallo! Nee, nee, blijf uit mijn reet. Blijf uit mijn reet. Wat? Oh. Shit. Shit. Taka. Niks gezegd, ik ben ook. Ah! Wat ben je doen? Jij stoot tegen me op. Ik zie echt glitchen door mijn hele scherm heen. Dat dacht ik al. Ik wist dit gewoon al. Doei! Ik wist het, ik kon er gewoon op wachten. Ja, ja. Daar gaan deze levels toch om. Klootzak, denk je nu of niet? Hè? I'm coming. Ik wil alleen maar lekker wachten. Oh oh. Oh oh. Fuck. Fuck. I fucked up. I fucked up. Shit. Shit. Oké. F. Doei. Kut. Told ya. Je hoeft me hier even iets verkeerd te gaan. Iets te scheef en dan ga je al helemaal naar beneden. Wat een kutmap. Oh. We zitten op checkpoint 41 van de 60. Zie je dat? Mag nu al, waar komt het troll gedeelte dan? Zoals we meteen komen. Holy shit. Fucking hell. Gouden berg naar beneden, maar je bent gecrashed zie ik. Nee, jawel. Ik zie het gewoon op de... Oh, ik ben ook gecrashed, ik ben ook gecrashed. Kom recht, kom recht, kom recht. Wee. Oh, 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 oh. Man down. Mayday, mayday. Man down. Ik ben te snel, ik ben te snel, ik ben te snel. Oh, zakken. Dat heb ik niet gedaan. Oh, oh shit. Oh oh. Never mind, ik zei niks. Oké, jij moet elkaar niet gaan trollen. Jawel. Nee, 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 nee! Hier komt de Duitser met me naar voren nu. Hier snel, dan heeft geen zin. Hou je rustig, hou kalmte. Je kunt het. Dit gaat goed, dit gaat goed, dit gaat niet goed. En ik
ik spawn en ik zie het meteen erin kieperen. Hou je in, Bas. Niet in me, niet in me. Nee, godzakken door die mooie leuke camera. Krijg ik het gewoon niet. Ja, nee, hou je recht! Ik zie het net langs weer doorvliegen. Dat is wel de tip. Is gewoon plank gas geven bij de eerste. Nee. Dit heb ik net geprobeerd, dat lukt net. Nee. Check. Nee, niks te check. Jongen, lul! God. Ik was echt waar. Check, wacht, ik doe even voor. Kijk. Ja, mijn hal, hier. Nee, nee. Inderdaad, het werkt best goed. Motherfucker. Oh, shit. Stomme auto. Nee. Ik kom dat gewoon niet. Ik krijg het gewoon niet geregeld. Ruud. Nee, nu even niet kutten, dit is moeilijk genoeg. Ik ben gewoon op het falen, echt keihard. Oké, dit moeten we... Even als een vrouwtje die niet kan rijden. Niet kutten, niet kutten. Ja. Uh-oh. Niet kutten. Ik zie Doe gewoon niet. Oké, niet kutten. Ik ben ook gevallen. Je zegt zelf niet kutten. Ik ook. Als je nu kunt kutten, kut maar. Ja, ik kom ook gewoon voor je. Ja, maar je keept er zelf ook in. Oké, los jij het maar eens op, kom maar. Doe maar. Ja, achteruit. Dan heb je erachter een probleem, denk ik. Nee, maar het is wel volgens mij de bedoeling om mag je achteruit te gaan, denk ik. Ja? Dat is een aanname, hè. Dan ligt er een scooter hier in het water. Kut is, je kunt niet driften met deze wagens. Doei. Wacht, stop. Kijk in het water voor je. Er is een scooter. Scooter? Volgens mij wel. Wat was het? Oh! Wacht even. Wacht. Ik ga nu spawnen. Oh. Wacht, ik blijf staan op het spawnstukje. Dat is hier. Oké, jij gaat nu ook spawnen. Oh, dat kan niet, de fout. Jongen! Oh, heb ik het gedaan? Dat ik voor? Oh. Ja, ik ga voor, mag je mij Ga maar kutten. voor. Die is briljant. Zag je hem gebeuren? Nee? Ik ging volle gas vooruit, het ging goed, ik stond echt recht. En na de laatste stukje kreeg ik niet op tijd afgeremd. Ik keep nog net met de voorkant het water in en ik keep hem. Dit is best wel nog een map die je gewoon kunt Wacht, doen, hè? wacht. Waar ben je? Hoe kun je driften met die bakken? Ik was vrij ver.
was er gewoon. Ik was er! Godverdomme! Ik zag gewoon niet de auto Kutzooi. de kant op vliegen. Ik moest er één hobbel over en ik was er gewoon, hè. En dan hier naar links. Dankjewel. Elkaar bedanken, hè. Ik Goed. Insturen. Te snel. Ik zie jou insturen en dan zie je naar beneden zakken. Oh, wat hebben we ingestuurd? Ah. Geef het nog een minuut en dan stop ik. Oh, hey. Goed, op het einde. Insturen. What the fuck. Oh. Ja, dan blijf je ook erop staan. Ik wil die eraf duwen. Ja, wacht, dan blijf ik wat staan met mijn Nee, reden. dit is niet leuk. Ja, wacht, dan ga ik het doen ook. Oké, hit me! Ik ben een falen, ik ben echt gewoon een falen. De zon komt gewoon al op. Oh. Hit me! Hit me! Hit me! Oké, hit me! Nee, ik ben te veel bij het sturen. Oh jee. Daar zit erachter nog een speedboost, dus je moet er achterstevoren moet je dan naar binnen gaan. Oh, flikker maar op, ik ga naar huis. Doei! Ik stop hoor. Ik stop. Oh, hoi. Zijn we naar McDonald's gaan of zo? Online. Jobs. Ja, Nee, ik moet echt eruit gaan. wrong way, zegt hij. Maakt me niet uit, ik ga naar huis. Hoppakee, dag mensen. Frits! Ik Ja? ben er weer! Wat? Ik ben er! Je bent er? Oeh! Op het stuk. Oké, ik ga jou gewoon aanmoedigen. Ik ga niet... Ik ben weer Oké, gevallen. dan vind ik het helemaal goed geweest. Kom maar, we kappen ermee. Gewoon ik het doen. Nog 1 keer en dan Oké, dan ga ik aanmoedigen. Wa, zie, wa, zie, wa, zie, wa, zie, wa, zie. Oh jee. Kom. Wa, zie. Oh. Wa, zie. Ga je aanmoedigen. Oh, dat is wel goed. Nee! Ah. Oké, we kappen. Let's cap. Goodbye mensen. Kap. Bye bye. Niet op jongens, dit is gewoon te kut. Dit is echt een kut.